jongens, leuk dat jullie kijken naar een gloednieuwe video van mij. Vandaag geen vlog, maar een kledingvideo. Ik ben naar de Zara en naar de H&M geweest. En ik ga jullie gewoon laten zien wat ik heb gekocht. Ik zal beginnen met de H&M. Want als eerste heb ik deze broek gekocht. Een hele simpele zwarte broek. Met van die, ja, ik hou zelf niet echt van gaten. Maar dit zijn zeg maar gaten en daaronder zit een stuk stof. Dus dan is het niet echt een gat, maar dan is het wel wat grover en wat stoerder, vind ik altijd. Dus daar ben ik heel blij mee. Dat is het eerste item. Als tweede heb ik dit groene shirtje gekocht. Gewoon heel simpel, even. Meestal draag ik dit soort dingen gewoon op een jeans zoals deze. Zo'n zwarte of een donkerblauwe jeans. Gewoon heel simpel, even shirtje. Ja, de zomer komt natuurlijk aan. Het is al lente. Dus het leek zo'n kleurtje, maar best wel leuk. Beetje, ja... blauwachtig, iets donker. Ja, ik weet niet eens hoe deze kleur heet echt, maar als je het weet, laat het even weten. Maar ook een even shirt, daar ben ik ook heel blij mee. Van een chill kan je ook op een spijkerbroekje. Nou, om toch in de kleur te blijven, een blauwe trui, want dit is echt mijn lievelingskleur, blauw. Maar ik draag het eigenlijk niet te vaak. Ik heb wel een jas in het blauw, die is wel iets lichter, maar ik weet niet, ik hou gewoon echt van blauw. Maar deze kan ik gewoon lekker... als ik ga chillen of zo op de bank, doe ik die lekker aan. Deze moest ik voor mijn moeder kopen, want ze zei duimpje omhoog. Nou, dit wordt echt mijn chill trui. Ik ga hier niet de straat mee op, want het is niet echt een ding van ja. Maar hij zat heel lekker, dus en hij was 3 euro. Goed chill. Dus die vond ik op zich wel leuk als ik thuis op de bank ga chillen of zo. Filmpjes kijken, Netflix en chill. Deze heb ik gekocht. East West Home is Best. Die heb ik gekocht, want misschien ook om aan met Koningsdag. Weet ik nog niet helemaal zeker. Want ik wil niet als een of andere oranje dude weer daar lopen. Ik hou er wel van een beetje precies te gaan met Koningsdag. Maar ik wil niet zo over oranje zijn, zeg maar. Maar ik kan hem eventueel aandoen dan. En anders doe ik hem natuurlijk wel gewoon een keer aan. Want ik vind het best wel een leuke kleurige trui. Ook heb ik deze schoentjes gekocht. Hier ben ik ook best wel blij mee. Ik vind dit soort... schoen is gewoon chill als je, weet ik veel, gaat varen of gewoon naar het strand gaat. Ja, gewoon een hele simpele schoentje. Ik had ze nog niet, dus... het eerste paar vind ik mijn hele leven. Ik ben er blij mee. Nou, dat waren de dingen die ik bij de H&M heb gekocht. En dan gaan we nu over naar de Zara. Dit overhemdje was in de uitverkoop met stippen. Heel simpel, donkerblauw. Maar weet je, ik hou heel erg van overhemdjes. Maar ik vind al snel dat je... ja, best wel... netjes ben of zo. Ik weet niet, maar dan ik hou niet. Ik vind het toch wel leuk om een beetje stoer of net iets anders. Weet je, iedereen, heel veel mensen dragen zo zwart, blauw of groen, maar ik hou er dan wel van om net iets geks te doen. Dus waar ik het best wel leuk vind dat er een stip op zit. En vaak draag ik dit soort dingen ook niet echt onder een pak, maar dan doe ik gewoon een sneakertje of een kort broekje met bijvoorbeeld dan dit soort schoentjes. En dan kan ik dat heel erg leuk dragen, naar mijn mening. Deze jas heb ik gekocht. Ja, met zeg maar van die zakken hier. En het is niet een jas die ik van plan ben om hem dicht te dragen, zeg maar. Maar ja, ik kan hem gewoon lekker met een shirtje of zo'n overhemdje eronder. Dat lijkt me gewoon best wel leuk. Dus dat gaan we allemaal proberen. En dan gaan jullie ook allemaal langs komen in de vlogs natuurlijk. Nou, nu we toch in de zomerstemming zijn, een korte broekje. Want ik ben best wel iemand die te laat kan zijn met korte broekjes kopen. En dan is het ineens super lekker weer. En dan heb ik alleen maar zwarte lange broeken. Dus dacht ik van, nou, laat ik even een kort broekje pakken, dan heb ik die alvast. En dit vond ik heel leuk, een hele leuke kleur. Ik moet zeggen dat de collectie van Zara best leuk was, dus als je er niet meer geweest, ga even kijken. Nou, ik heb ook dit donkerblauwe broekje, dit is een beetje een bootsteltje. Met zo'n schoentje kun je het ook dragen en een overhemdje of een leuk shirtje. Even kijken, heb ik gewoon een wit even shirtje, maar ik vind het toch wel leuk dat er, en hier zitten dan zeg maar gaatjes in. Een beetje grof is hij, een beetje stoer vind ik dat. Net iets anders dan... zomaar een wit shirt. En hij is wat langer. Zoals jullie zien zit ook, hij is een beetje raar aan de onderkant. Maar dat vind ik wel eens wat dik. Dan heb ik dit. Ja, t-shirtje zou ik het maar even noemen. Het is een iets dikker stofje. Misschien zien jullie dat goed of niet. Maar ja, hier ben ik heel blij mee. Dit is gewoon een... ja, het zit blauw en wit in. Lichtblauw, donkerblauw. Alles zit erin. En het is iets dikker. Dus als het dan wat frisjes wordt in de avond. Dan is het toch nog een beetje warm, denk ik. En dit soort dingen draag ik ook vaak wel onder een kort broekje, want onder lange broeken vind ik dit niet zo dik. En dan heb ik deze trui, die heb ik eigenlijk ook voor nu. Ik denk dat ik hem morgen ook aandoe, want
ja, er zitten van die gaten in ook. Oorspronkelijk komen deze truien van Rick Owens. Dat is zeg maar een merk, een kledingmerk. Die begon met dat rare karteltjes en zo. En nu neemt iedereen het een beetje over. Maar de Rick Owens truien zijn super duur. En deze was 50 euro, 40 euro. Even kijken. Dat was 40 euro, ja, 39,95. Dus dan vind ik het wel betaalbaar en dan vind ik het ook leuk, weet je. Ik hou wel van kleren en op zich kan ik bijna ook nog gewoon kleren kopen. Maar ik hou er niet zo van om de hoofdprijs te betalen voor kleren. Want ja, als er iets opvalt, een drankje of weet ik veel, er gebeurt iets mee. Dan vind ik het vaak gewoon echt zonde. Dan kan ik ook echt ziek van zijn als je kleding kapot is of weet ik veel, heeft een andere kleur. Of verkeerd gewassen, weet ik. Dus dan vind ik het beter dat ik gewoon merkjes koop zoals dit, die gewoon... ja, niet per se goedkoop zijn, maar wel betaalbaar. Dat waren de spullen die ik gekocht heb bij zowel de H&M als bij de Zara. Mocht je vragen hebben over de artikelen die ik net heb laten zien, laat het even weten in de reactie. Dan ga ik ze proberen te beantwoorden. Doe natuurlijk een blauw duimpje omhoog als jullie deze video leuk vonden en er wat aan hebben gehad. En ik zou zeggen, ik zie jullie gewoon weer morgen bij een gloednieuwe video. Om 4 uur. Doei doei!